zo benieuwd ook naar uw verhaal. Ja, dat wil je niet weten, want dan staan we hier volgende maand nog. Nou ja, bent u een mensenredder? Ook. Ja? Ook. Omdat u die muts op heeft? Ook. Ik ben er een grote sponsor van en daar heb ik een oneindige bewondering voor. Ik ben zeeman geweest en als ik die reddingsbootjes met zwaar weer naar buiten zie gaan, dan krijg ik al zeeziektegevoelens. Terwijl ik dus jarenlang op de grote vaart heb gezeten en dit bolletje is zo verschrikkelijk klein. Ik heb dat 10 keren helemaal rondgezwalkt. Van de Noordpool tot de Zuidpool en 10 keren rond. U zegt grote vaart? Ja. Was u stuurman? Nee, gelukkig niet. Ik stond in de vetput in de machinekamer. Ik ben engineer. Ja, dat zei u net in het begin van het gesprek. Ik ben een scheepswerktuigkundige. En met mijn 18e ben ik gaan varen. En mijn allereerste reisje was een schip wat nooit in Nederland kwam. Dus ik moest vliegen naar Singapore, of naar, ben de naam kwijt, in Portugal, Lissabon. Ja? En mijn eerste reisje was 10 maanden van huis 2 keer de wereld rond om mee te beginnen. Was ik 18 jaar, kwam ik net van school. Nog nat achter de oren, bij wijze van spreken? Nee, ik was nog droog. Ik was al droog. Welke maatschappij heb je gevaren? Huh? In welke maatschappij? Bij de Koninklijke Rotterdamse Lloyd. Grappig, mijn broer was ook werktuigkundig bij de Shell. En hetzelfde verhaal van jou. Ja, maar de wereld Ook is... met 20 varen. De wereld- En 10 maanden, toen ging je 10 maanden weg, hè? Ja, maar 10 maanden... Dus nou, lang niet meer. 10 maanden was, 10 maanden Ja, was start. is weg, ja. Standaard, hè? Ja. En de wereld is maar zo klein, hè? Leuk. Nou ja, soms voor mensen die nooit verder komen, bij wijze van spreken, dan hun eigen straat, waar ze zijn geboren. Maar dat is het leuke. Maar ook voor mensen die juist alle rondgaan. zeeën bevaren hebben. En, Hoi. hallo! Ja, dat klopt, ja. Maar wat ik ook grappig vind, is dat zo'n auto nu aanleiding is dat u ook iets van elkaar leert kennen. Ja. En dat er overeenkomsten zijn, Ja. bij wijze van. Natuurlijk, die zijn er altijd. Want anders zoek je elkaar onder dit soort omstandigheden niet op. Maar u zat dus echt in de vetput, Ja, in dus de in de machinekamer. machinekamer. Ja. Maar daar zit je dan de hele dag. Dus je Ehm, ziet eigenlijk amper iets van... Een zeeschip dat vaart met wachten. En die wachten die duren normaliter 4 uur. En dan heb je 8 uur vrij. En dan moet je weer 4 uur. Dus als je bijvoorbeeld de 12-4 wacht hebt, dan werk je van 12 uur 's nachts tot 4 uur 's morgens. En dan kom je dus uit die 40 graden. En dan drink je een biertje en dan ga je douchen en dan ga je naar bed. Want om 12 uur moet je weer in die vetput staan. Weer tot 4 uur 's middags. En als je dus maar 2 werktuigkundigen hebt, wat heb ik ook meegemaakt, dan moet het etmaal verdeeld worden in 2. En dan werk je 6 op, 6 af. En dan heb je dus een werkweekje van 84 uur. En ik heb op een zeeschip gezeten waar de minimumtemperatuur 50 graden Celsius was. Leuk, hè? De minimumtemperatuur, Geen hè? wonder dat u handschoenen en een muts en een slaapzak aan heeft. Ik ben een tropentype. Ik ben een beetje koudelijk geworden. Wie gaat er dan in Mook wonen? Omdat ik hier, daarvoor, zat ik op de zeevakantie hier. Ik vaar mijn hele leven al. En nog, ik heb een zeiljachtje, dus ik ben zomers altijd weg. En dan niet hier op de rivier, maar dan zit ik in Zeeland. In uw uppie? Tegenwoordig weer wel. Ik heb 6 jaar verkering. Maar mijn partner die is nou 83 geworden. Ik ben pas 80, hè. maar wel droog achter de oren. Maar wel droog achter de oren. Leuk, hè? Hartstikke leuk. Maar wacht even, u heeft dus weer verkering. Ik heb weer verkering. Sinds 6 jaar. Ja. Oké. En die woont aan de verkeerde kant van de rivier in Brabant. Ai. Dat is een foute boel. Ja, Dus je... in Oefeld of zo. Nee, een kuik. Kijk, nou zei meneer Hans net dat hij erin geslaagd is. Hij heeft daar heel veel bewondering voor om tot zijn 63ste werkte hij in Amsterdam. Ja. Van maandag tot en met vrijdag. Ja. En dan toch een gezin weten op te bouwen. Ja. Hoe heeft u dat gedaan? Heel ingewikkeld. Ik heb een periode van 23 jaar in mijn leven. Ik ben 23 jaar vrijgezel geweest. Toen ben ik getrouwd. Ik ben 23 jaar getrouwd geweest. Ja, En toen ben ik gescheiden. ja. Want mijn zoon werd 18 en die zei, ik denk dat ik het huis uit ga. Ik heb 3 zoons. Ik zeg, dat moet je doen nou. Moet je doen, Joost. En toen dacht ik, verrek, het wordt hoog tijd dat ik ook ga. En dat heb ik gedaan. Oh, en wat zei die vrouw ervan dan?
Nou, die had dat natuurlijk al 23 jaar aanzien komen. Denk ik. Mooi. Denk ik. En toen ben ik hier in Mook gaan wonen. Oké, en waar woonde u eerst? In Herveld heb ik een huis laten bouwen. En mijn ex woont nog in dat huis met alles erop en eraan. U heeft en nog wel ik- contact? Nee, sinds de echtscheiding willen mijn 3 zoons en mijn vrouw die willen... Niets meer met u te maken hebben? Nee, maar dat is logisch, hè? Nou, Mijn type kennend. ja, maar wij kennen uw type onvoldoende, denk ik, om daar een goede afweging in te Dat maken. bedoel maar, ik. Maar, het is toch je vlees en bloed? Dat moet u toch Ja. aan het hart gaan ook? Dat doet het ook, maar je moet verder en dan moet je niet nuilen. Dan moet je gewoon voor jezelf een nieuwe koers uitzetten en dan gaan met die banaan. En ik ben nou recent 80 geworden en ik hoef dus niet zo lang meer. Maar als ik net zo oud word als mijn moeder, word ik ook 100. Nou ja, want u had het net over 2 maal 23 jaar. U Ja. heeft pas 6 jaar verkering. Ja. Dus u moet minimaal 97 worden. Ik heb dan. na mijn huwelijk heb ik 22 jaar de meest fantastische latrelatie gehad die je maar kunt denken. Dus in die 22 jaar, en dat verbaast me nu nog op de dag van vandaag, hebben wij niet 1 keer ongein gehad. Nou, dat is toch uniek? Dus zij heeft uw gebruiksaanwijzing gevonden. Klaarblijkelijk. Zij was een Engelse die goed Nederlands sprak, Ja? al jarenlang in Nederland werkte. En we hebben een fantastische latrelatie gehad, totdat ik ze dood onder de stromende hete douche vond bij haar thuis. Oh. En dat is het afgelopen. Einde oefening. 1 dag na Valentijnsdag 2011. En dat vertelt u nu 1 dag na Valentijnsdag, omdat u op Valentijnsdag samen nog iets leuks gedaan had? 'S morgens ging ik bij haar weg. Ik heb er nog een kopje thee op bed gebracht en zo. Het was hartstikke leuk. En zij moest nog werken. Ik was toen al met de fut. En ik kreeg ze niet meer aan de telefoon. En ik vertrouwde het niet. Dan ga je kijken. En dan ligt ze al 36 uur dood onder de hete douche. Wat is er gebeurd? Dat weet niemand. Want ze doen alleen maar een onderzoek om te kijken of er sprake is van een misdrijf. Nou, dat was dus niet zo. Ik denk, maar dat weet ik niet, dat zij een aneurysma heeft gehad. Ja. Een bloedvat in haar brein wat gesprongen is. Ja, dat is En dan ben je dood voordat je op de grond ligt. Ja. En dat is afgelopen. meteen. Maar, u lijkt me wel een type, zeker nu u 80 bent, die nog volop in het leven staat. En Maar volop daar ben je, van het zelf, leven ben je geniet. zelf bij, hè? Ja, En ik ben iemand ik ben zo'n ADHD-figuur, dus dat brein staat nooit stil. En een dag van 24 uur is voor mij veel te kort. Dus ik heb heel frequent dat ik 's morgens om 3:30 in mijn bed lig. En dan lig ik rond te kijken. En dan denk ik, shit, slapen doe ik toch niet meer. Dan ga ik achter de computer zitten, dan ga ik mails beantwoorden en artikelen schrijven en weet ik veel wat en zoiets. En dan, u schrijft ook. ja, tuurlijk. Nou ja, Wie dat is- schrijft, die blijft, zeggen Kijk. ze. Is niet zo, En hoor, waar maar schrijft u over? alles. Als iemand een artikel wil hebben, dan zeggen ze, goh, kun je een artikeltje schrijven? Dan zeg ik, prima, zeg maar wat over moet gaan, zeg maar hoeveel woorden je wil hebben. En dan lever ik het in. En dan zeg ik, doe ermee wat je wil. Iedereen blij. En dat schud ik achterloos uit de mouw. Goed wat je doet hoor. Dat vind ik toch, kijk, Mook is natuurlijk een heel vergrijsd dorp waar je woont. Hè? Oh ja? Welk dorp En ik zeg niet? al tegen die mensen, kom er nou eens uit, doe eens wat. Want er wordt wel eens gemopperd door oude mensen. Dat vind ik toch vaak hoor. Ik ben zelf ook oud, maar er wordt wel eens gemopperd, maar dat vind ik niet terecht. Want je moet het zelf maken in je Precies, leven. je moet er het zelf helemaal uitgaan. zelf- Als je achter op je bank gaat zitten en wat hij zegt en je doet niks. Ik zit ook, we lezen veel, we doen veel, we gaan veel weg. Je moet zelf dingen gewoon gaan doen. En ik kom altijd tijd tekort. Ik ook. Want als ik naar mijn programma kijk, dat Ja. duurt 135 jaar, dus dat red ik toch al niet. Nee, dat Nee. ga je niet meer redden, nee. Maar U dat moet is gaan schrappen. nee, om de sodemieter niet. Dat Goeie gebeurt instelling. vanzelf. Hè? Ja toch? Vind je niet? Maar ik vind het wel enorm leuk om te zien op welke manier u allebei nog volop in het leven staat. U doet uw best voor ook een beetje het culturele gebeuren hier in Mook. Maar daar ben ik En- ook mee bezig. En bent hè? u ook mee Ik ben bezig? met 2 verschillende watersportverenigingen Ja, ja. bezig en ik ben nog met 10 andere dingen Ja. bezig. Maar En het, ik kom het dus hangt altijd- dat hangt er ook bij, als je
Nou leer ik je een beetje beter kennen met mensen. Ik heb ook een zeilboot gehad. Een boot maar die mensen die kletsen ook met anderen. Die ontmoeten andere mensen. Ja, maar dat is dan het moet je leuke. willen, hè? En dat moet je willen. Dat type moet je Ja. willen zijn. Maar die zijn er heus wel genoeg. Maar Jo, ja. er moet gewoon meer. Je moet een beetje meer. Het is ook leuk hebben om iets voor een ander over te hebben Ja, en zo. en wat heel leuk toch? is, Ja. wat heel leuk is om de reacties van anderen te horen. De watersportvereniging waar ik bij ben, die snappen er niks van dat ik in mijn uppie wegga. Ik heb deze zomer heb ik 65 dagen aan boord gezeten. Ja. En dan zwerf ik van hot naar haar. En dan zeggen ze, ben jij niet eenzaam? En dan zeg ik, eenzaam? We zitten godverdomme met 6 of 9 miljard man op de wereld. Er zitten zeker 4,5 miljard leuke vrouwen zitten daarbij, hè? Ja, maar u heeft nu een verkering, hè? Ja, en? Het is niet of, het is en. Kijk, en zo denkt zij er ook over. Gelukkig Uw wel. verkering, goed zo. Gelukkig wel. Nou, Maar het zijn toch ook mooie. Ja, ik kan me wel herinneren toen ik voor diensttijd bij de marine zat. En als je nou, ik heb op de 7 provincie gezeten. Oké. Ja, En ik ligt kan me er heel thuis. goed herinneren, en er waren maar heel weinig dienstplichtigen. Hè? Want marine was alleen maar 90% beroeps. Gelukkig wel. Gelukkig wel. Maar als je dan op het schip zat, vooraan, s'nachts, en je naar Afrika die kant en je ziet die zon ondergaan en je bent alleen, kan je met niets vergelijken. Nee, Dan ben je fantastisch zo hè? klein. Op dat wereldbolletje wat al Dat is zo zo piepklein mooi. is. Dat meen ik echt eerlijk. Daar kan niks aan tippen. Dat is En gewoon... wat ik zo fantastisch vond, na wacht, Ja. dan zit je dus aan dek, want dan ben je uit die hete machinekamer. Ja. En dan zit je dus in het pikkendonker, want dat is op een schip pikkendonker, anders Ja. zien ze vanaf de brug geen schepen aan de horizon en zo. En dan zie je al die satellieten overkomen, hè. Want er zijn er veel. ja. En dan, als het pikdonker is, dan zie je al die satellieten, zie je dus met een noodgang voorbij komen. avonden, sterrenhemel zonder lichtvervuiling, die Ja. zijn zeldzaam. Ja. Ja.